de revue geleid wordt. Maar dat ga ik doen en hopelijk ga ik geen fouten maken. Sommigen weten dat. Ik ga de woord aan de vuur stellen. We beginnen van u goed rechts en van ons goed links. Jeroen Remmel. Oliver Denke. Max van de Einde. Gisteren jarig. Mark Horsels. Nico Thomas. Ivo Onderkamp. En we zien een extra applaus voor deze jubilaris. Arno Persens. John. Kom maar zo veel. Felix. Altijd die voornachtse de Markellers. De Ummer Kriense. De andere Frans Mullis. Onze schrijver Luc Moens. Onze penningmeester Ruud van der Velde. Onze ceremoniemeester Frank Helwig. Onze voorzitter Frank Bessems. Onze vice-oppervlaris Kevin Mix. En hoe het enige omdraait is ons driespan nog heel even in ons midden. Met adjudanten Tom en Rick. En onze eindelijk stadsprins Brian de Eerste Bekkers. En onze achtste oppervlaris, de heer Bert Langes. Dankjewel en ten hete ook van harte welkom burgemeester Schraakkoks met ingaan. De heer wethouder, de heer Bessems, Jos Bessems met ingaan. Wethouder, daar heb je van Rijssen, ja, met ingaan. Nee, zonder ingaan. Kijk. De wethouder, de heer Geilen. Nog één, de Kim mag binnen. Mevrouw Kim Schmitz is aanwezig met ingaan. Onze erevlaris. En de ook medeverantwoordelijk is het programma, Paul Lene, midpartner. En ook onze vriend Jelle Roodkijk, de Vastelandse vereniging De Spasbrinken. Van harte welkom. En de gemeentesecretaris, de heer Kusters, van harte welkom. Ik ga het volgen in de Butenmars en Aardmars. En ik hoop dat je veel plezier hebt die onze revue gelijk waggelt.